Vandaag nemen we u mee voor een vlucht boven het tracé van de A2-tunnel in Maastricht. We komen aangevlogen vanuit noordelijke richting boven het stadsdeel Wiek. We zien de wijk Ceramiek en daarachter Heugemerveld. En de John F. Kennedy-singel vormt de grens van Randwiek. Met eerst de grote hallen van het MEC Congrescentrum. En daarachter het Maastrichts Universitair Medisch Centrum. En dan nemen we de A2 vanuit zuidelijke richting en naderen de tunnelmonden. Eerst de in- en uitgang voor het doorgaande verkeer op de A2. En daarbovenop de in- en uitgangen van de tunnel voor het lokale verkeer op de N2. Uniek voor Nederland, een dubbellaagse tunnel. Vanaf begin december rijdt al dat verkeer ondergronds en kan echt begonnen worden met het inrichten van de Groene Loper. Dat is de naam van het project dat invulling geeft aan de ruimte die vrijkomt als de tunnel klaar is. Het wordt een parkachtige laan met duizenden bomen. En die groene loper leidt wandelaars en fietsers via dit nieuwe viaduct over de A2 naar een gebied dat een recreatiefunctie moet krijgen voor Maastrichtenaren, de landgoederenzone. In dat gebied vind je rivieren en beken, de Maas, de Geul, de Kanjel, bossen, weilanden en een 20-tal kastelen, historische landhuizen en watermolens. We zien eerst Villa Kanjel en daarachter Villa Mariënwaard, ook wel La Petite Suisse en La Grande Suisse genoemd. Het bekendste is misschien wel kasteel Vaashartel uit 1841, gebouwd door de Maastrichtse industrieel Petrus Regoux als jachtslot voor koning Willem II. Nu is het een hotel en congrescentrum. En dan nog deze villa, Kruisdonk, ook al gebouwd door een Regoux. Je ziet hem altijd even liggen als je met de auto over de A2 naar Maastricht rijdt. Maar zo vanuit de lucht zie je pas echt de pracht en praal van dit optrekje. En dan vliegen we weer boven de autoweg. Vanuit noordelijke richting naderen we nog één keer de tunnel. Duidelijk is te zien hoe de aanvoerwegen al klaar liggen om al dat verkeer straks onder de grond te leiden. En dan is het gedaan met de dagelijkse files voor kruispunt De Geuselt.